Lieve mensen, ik ben Boyke. Welkom back to another adventure with Boyke. Vandaag gaan we lekker Surinaamse bakbananen maken. Ja, yang bakabana, sweetie sweetie bana. Yang bakabana, sweetie sweetie bana. Yang bakabana, sweetie sweetie bana. Oké mensen, met bakbananen gaan we lekker aan de slag. Volg mij en dan gaan we lekker samen koken. Het is een bakbanaan, gaan we lekker schillen. Je hoeft echt niet veel moeite te doen, mensen. Dit is zo geschild. Een lekkere banaan. Ik heb de bananen geschild en nu ga ik eentje snijden. Daar gaat hij dan. We hebben de lekkere sweetie bananen hebben we dus eigenlijk in repen gesneden. En zout, zelfrijst bakmeel, suiker, kaneel en Sprite gaan we gebruiken. Nou, mensen hadden de vorige keer gevraagd van oké, hoeveel bakmeel of hoeveel zelfrijzende meel zet je nou in de pan voor het maken van het beslag? Gewoon een kwart, lieve mensen, niet veel, een kwart gewoon. En dan 2 eetlepels suiker. 1, 2. Een snifje zout. Ongeveer een mespuntje. En dan ja, zout naar smaak natuurlijk. En kaneel. Gaan we dit even roeren zo. En dan doen we de Sprite erin. En niet alles in één keer. Want dan wordt, als het beslag te waterig wordt, dan, kan je niet meer, dan moet je meer bloem in gaan zetten. En dan moet je alles natuurlijk doen. Dus eerst een klein beetje. En dan gaan we roeren. En kijk mensen, ik gebruik eigenlijk Sprite Zero. Er zit helemaal geen suiker in. Dus ja. Als je niet van Sprite houdt, kan je ook gebruiken van 7-Up. Of anders van Spa Rood. Want juist het gas wat erin zit, dus koolzuur, dat maakt het eigenlijk juist het crunchy. En het beslag kan je natuurlijk ook zelf maken, zoals je zelf wil. Wil je een beetje meer meel, dan maak je hem wat dikker. Wil je een beetje minder meel, dan maak je hem wat wateriger. Zet je wat meer Sprite in. En nou, als je maar lang genoeg roert, dan wordt hij vanzelf klontvrij. Dus we gaan even de bananen erin zetten nu. Een beetje dat het ingedompeld wordt. Even kijken of het olie al heet genoeg is. Een klein beetje van de beslag in de olie. Nou, als hij komt drijven is hij al warm genoeg. Bakbanaan is echt zacht. Ik vind hem gewoon met twee vorken, want het bakbanaan is echt zacht.
Eindresultaat ziet er echt heerlijk uit. En zoals je kunt zien, echt lekker. Ziet er echt lekker uit. En dan kan moeilijk zoveel eten natuurlijk. Al ben ik een grote man. En dan gaan we nu eentje proeven. Ja, lekker. Lekker crunchy. Hoort u het crunchiness? Zo hoort het eigenlijk, mensen. Crunchiness. Nou. Beetje pindasaus erbij. Want zo eten we natuurlijk bakabana met pindasaus. Ai man. Asani sweetie na todo. Nogmaals, Young Bakabana, Sweetie Bakabana. Don't forget, like en subscribe. Till next time. Bye bye. En lieve mensen, dit is eigenlijk een reeks snacks uit een serie. Kijk ook naar de andere snackfilms en laat me weten wat je ervan vindt. Don't forget, like and subscribe. Till next time. Bye bye.